De school waar ik werk, ja, dat doe ik met zoveel plezier dat ik daar nog steeds iedere dag fluitend naartoe ga. Elke dag heeft fantastische mooie momenten. Elke dag zijn er wel parels te noemen. Wat ik belangrijk vind is dat ieder kind gezien wordt en het aanbod krijgt dat hij of zij daarin nodig heeft. Als je in deze wijk rijdt, dan wonen hier kinderen die in meerdere werelden leven. En dat moet je respecteren en tegelijkertijd moet je ze meenemen in de wereld waarin ze wel leven. En daar ben je als school verduveld belangrijk in. Ik denk dat wij als school een plek zijn in eerste instantie waar mensen samenkomen. Maar ook waar kinderen leren en leren in de breedste zin van het woord. Je bent verantwoordelijk voor de integrale ontwikkeling van kinderen. En ze leren op school van alles. Maar als kinderen dat niet terug zien in de maatschappij of thuis, dan is daar veel moeilijker handen en voeten aan te geven. Samen leren in de wijk is een project wat we doen met andere scholen, maar ook met wijkpartners in de wijk. Ik ben eigenlijk samen met de twee andere directeuren echt de aanjager geweest, omdat wij juist ook zien dat kinderen behoefte hebben om meer te leren dan dat ze op school leren. En we zien ook dat kinderen daar ook elke week genieten. Iets waarvan je denkt dat beter kan, daar heb je de ruimte in bij onze werkgever om dat ook op te pakken en concreet te maken. Nou, je ondernemerschap wordt gezien en daar wordt ook ruimte voor gecreëerd. Ik ben begonnen als invalleerkracht, vervolgens kleuterleerkracht geworden en daarna adjunct-directeur. En nu mag ik zelfs mijn eigen school opzetten. En ik ben heel blij om een onderdeel te zijn van een stichting met 16 scholen, omdat je dan veel meer met elkaar kan uitwisselen. De komende jaren ontwikkelen wij verder en ik hoop dat ik daar nog een groot deel van uit mag maken. Wat ik mooi zou vinden is dat elk kind met heel veel plezier naar school komt en daarvan alles leert. En dat we dat met elkaar samen doen. Dat is echt wel een drive, een droom waar ik me nog meer voor zou willen inzetten.